We gaan het vooral hebben over het onderwerp, het thema assertiviteit vandaag. Want al wat we vandaag gaan doen, zal bijdragen tot het formuleren van een antwoord op die vraag. Waarom is het eigenlijk belangrijk dat wij als lifecoach assertief zijn? Een lifecoach is een persoon die mensen begeleidt en ondersteunt bij allerlei levensvragen. Dat gaat via vraagstelling en dialoog. Samen wordt er dus gezocht naar een bepaalde wens of een bepaald verlangen waaraan de cliënt wenst te werken. Ik ben het vooral gaan doen omdat ik eigenlijk heel graag met mensen omga en ook heel graag probeer om mensen die in een bepaalde situatie zitten, hun daarin te helpen. Dan ga je individueel een tekening maken die eigenlijk uitdrukt wat voor jullie nu een assertief persoon is. Het is toch wel handig om de nodige assertiviteit te hebben. Die kan alleen maar verder ontwikkelen door deze cursus. Het is eigenlijk mijn bedoeling een beetje om een comfortzone te behouden. En die comfortzone zijn inderdaad een beetje die stralen waarvan ik de mensen absoluut wel de warmte wil geven en het tegemoetkoming. Maar toch wel van oké, dat ze op die afstand een beetje blijven, zodanig dat ik ook nog mezelf kan blijven en toch wel kan zeggen van kijk, nee, tot hier en niet verder. En dat is eigenlijk nu binnen nog maar onlangs achtergekomen mijn bedoeling van assertiviteit. Dat is belangrijk als lifecoach dat je met je cliënt een goed contact hebt, dat er een veilig en vertrouwensvol klimaat is. En dat is evengoed zo hier in les. Als er iets is dat ik niet zo graag deed, was het rollenspellen, maar dat is de enige manier om het te leren. En direct heb je een heel goede band met de rest van de klas. Iedereen wil uiteindelijk hetzelfde en leert je elkaar heel goed kennen. En het is alleen door rollenspellen te spelen, door cliënt en coach te zijn, dat je daar iets uit kunt leren en dat je leert de juiste vragen te stellen. De meeste mensen hebben zo echt wel de neiging om mensen te helpen en te adviseren en heel snel zelf met antwoorden af te komen. Dat is eigenlijk niet de bedoeling. Een life coach probeert de cliënt tot inzicht te brengen en voor zichzelf de juiste oplossingen te vinden. Ik zou de cursus absoluut aan iedereen aanraden, omdat het niet alleen is voor mensen te helpen, maar je leert ook jezelf kennen.